Bij Science Safari in Vienwouden is het door sinds hemelvaart weer open. Er zijn 150 bezoekers welkom in het park. Op een gegeven moment jette ik op het nice dat er grote dierentuin om ons heen van plan in weer open te gaan. Dat de lokale overheid had besloten. Ik had voor de telefoon oppakt. Ik had de burgemeester bellen, de heer Agricola. En met hem om tafel zitten. Hij, mijn orenburgemeesters en de veiligheidsraad om tafel. En moesten een plan uitwerken en toen mochten we weer open. Er moest wel het een en ander aanpast worden voor het Safir wie. De grootste aanpassing is de horeca natuurlijk. Bij heel veel zitgelegenheid. Nou, er moest best veel zitgelegenheid eruit. We gaan een aparte coronaroute. Heen het dierenpark maken ze wel graag dat de mensen zo weinig mogelijk elkaar inkomen. En de speeltoestel, heel belangrijk, is alleen nog voor bijen. Want voor bijen geldt de oorlogmeterregel net. Na ruim 20 jaar had het park kiezen voor een nieuwe naam. Maar waarom eens? Science vertieren wie altijd een naam. Ik kreeg pas wat signaal dat mensen het net uitspreken konden, vooral Hollandse mensen. Ze snapt net wat het wie. Ik zei wel dat je nou een naaiatelier bent of een speelpark, mensen weten het net. Science Safari, daar zit het avontuur in. En het is een pakkende naam, mensen onthouden het. En dat stuurt wel aan. Het Bjatterspark en het Besterpark binnen zo'n kwart met elkaar verbonden. Er ben wel jaren mee aan de gang geweest om die parken te schakelen. Wat het ons als mogelijkheid houdt is om ons park volle grutter te profileren. Zeg maar. Wij zijn daar net meer regionaal, net alleen maar mensen uit de contraien die hier komen. Nee, mensen kennen echt tussen Zwolle, Assen en heel Green. Zeg maar. Dat ben uw klanten. En omdat het waar wie dat toch heel vaak in hoe mensen naar ons park zeggen. Wie toch blijft het een beetje van ja, ze gaan een speeltuin en een dierentuintje erbij. Zeg maar nee, we gaan een groot geheel, zeg ik dan. Alles met elkaar. De coronacrisis is net zonder gevolgen via het park. Het fietspad hebben we natuurlijk al gekocht eigenlijk en inricht. Nou, we zijn met de gemeente overeengekomen dat we dat een jaar later betalen mee. Net sinds de drege tijd waren er echt wat moois. Er waren een jonge Camille binnen. De heid zit hier ondertussen naast dus. De grootste heid ook steeds. Hij is wel heel waaks, zouden we zeggen. En dat is ook dominant gedrag. Ik zie alleen dat ik die vlieber net om je heen krijg. Even rustig bij, jongen. Dat is puur dominatie. Hè? Hij is heel beschermend naar zijn jongtuin. Maar ik krijg van Peerske weer in één keer een jonge kameel. En dat wie een prachtige verrassing voor ons. En ik wil een lichtpunt in deze tijd. Maar ik zei ze, nog nooit een jonge kameel. Gewoon bijna alle dieren. Je hebt wel jong bij maar nog nooit een jonge kameel. En ik nog wieten hier. Nou, dat is heel uniek. Ja, eigenlijk met 10% van de kamelen die binnen wordt, ben wiet, zeg maar. Dus ben we heel blij mee.